Ga naar voren. Lekker los? Ja, is goed. Los in de heupen? Ja. Oké. Regisseur. Nog één keer. Nog één keer. Nog één keer. Stilte voor opname. In 5, 4. Door heel Amsterdam staan deze borden ter ering van het 150ste geboortejaar van Floor Wieboud. Wieboud de Machtige. De eerste socialistische wethouder van de stad die een eeuw geleden krotten liet opruimen om er nette arbeiderswoningen voor in de plaats te zetten. Wie bouwt? Wie bouwt? In het kader van het grote VPRO-project De Eeuw van de Stad gaan we vanavond op zijn betekenis in. Het werk van een doorbouwer die de volkshuisvesting in ons land voorgoed veranderde. Het staat er knap als ze het afbreken. En zo is dat. Dat is het. Heel goed.